Het is een prachtig lied kerkje, dat van Oud-Lemmer. En al haast 400 jaar roepen de klokken de mensen naar de kerken ta en vertellen hoe let het is. Altijd daar Grutte tevreden niet. Maar dat is nou oer, want de boorman had er last van. Hij klagen en... Ja, dan blijkt dat hij in zijn recht staat om te eisen dat hij uit moet. En in een paar honderd jaar dat die kerk hier stiet, had er nooit een klacht geweest? Nee. De oren 213 wenners van het dorpje, ek al je boorlui, ha nergens last van. Zij ondervinden we. Het is een geluid wat hoort bij de kerk. En het is, je hoort hem, maar je hoort hem op een gegeven moment horen, maar het is helemaal niet meer. Het is gewoon een gewoonte. Het is eigenlijk, ja, ik vind het altijd een mooi geluid. Deze klok die hoort bij het dorp en als die man er dan op een gegeven moment daar last van heeft, dan moet hij ergens anders gaan wonen. Nou, de decibelmeter moet er maar bij. 72, 73. Dus ik denk dat het heel redelijk geluid is. Maar ja, het komt krek boven de tasten in een zontig uit. Kan het een beetje zachter dan? Als je nou minder geluid maken kan, dan kun je hem net zo goed uitzetten. Ja. Ja, iedereen zegt het is te gek en dat het zo moet. Ja, het is wet. En als wij de dagvaarding krijgen, als de dagvaarding binnenkomt, dan zullen we toch kiezen moeten. Nou, ik denk dat hij gewoon een plekje moet zoeken. Waar hij wel kan wonen, ergens midden op de hei of zo, daar heeft hij nergens last van. Ik weet het niet. Het is gewoon, zeg dit is dadelijk klaar. Oh nee, we beginnen nu net te luiden. Nee. Wat een lawaai, hè? Het is toch geweldig dat een klok om 8 uur en 12 uur en 4 uur slaat. De boorman troffen we helaas net. Maar hij houdt de boel goed in de gaten. Maar of dat nou maar decibelmeters is?